Inderdaad zijn we al 5 jaar bezig met Summer School. We zijn dit jaar begonnen op 12 juli. En met Nederlands voor de kinderen die van groep 7 naar groep 8 zijn gegaan. Daarna, wat nieuw is dit jaar, is dat we dan een groep kinderen hebben voor Papiamento voor groep 7 en 8. En dan daarna, dat duurt ook 2 weken. En daarna op 9 augustus starten we weer met 2 weken Nederlands voor de kinderen van groep 8 die naar de SGB gaan. Even een refreshment. De Nederlandse taal wordt niet gegeven, alleen maar het programma Muiswerk. Inderdaad, in het programma Muiswerk doen de kinderen Nederlandse oefeningen. Je krijgt begrijpend lezen, werkwoorden, bijvoeglijke naamwoorden, noem maar op. Maar daarnaast, om het leuk voor de kinderen te maken, doen we ook aan voorlezen. Er wordt voorgelezen door de leerkracht. En ze mogen ook, de bibbus staat hiervoor, en dan mogen ze een boek halen. En dan wordt er met hun geoefend hoe je een boekverslag kan maken of hoe je over je boek kan vertellen. En de kinderen vinden het heel interessant. We hebben een ochtendprogramma waarbij ze dus muiswerk hebben. Ze hebben voorlezen, lezen. En we hebben ook spelelementen in geroosterd. Om 12:30 is er een lunchbreak. Dan krijgen ze een warme maaltijd en daarna gaan we sporten tot 4 uur. En we hebben zelf dat ouders bellen van mag mijn kind nog komen, is er nog plek? En zolang we plek hebben, nemen we wel kinderen aan. Papiamento kunnen best nog kinderen inschrijven. Kinderen die van groep 7 naar groep 8 zijn gegaan. Of kinderen die van groep 8 naar de SGB gaan. En die cursus die start dus op 26 juli. Ja, en als ik bijvoorbeeld ook kijk naar de middagactiviteiten, is het ook niet alleen sport. We doen er ook educatieve uitstapjes. We zijn zo bijvoorbeeld vorige week vrijdag zijn we naar het complex geweest, hotelcomplex van Delfin. En dat hebben de kinderen heel leuk ervaren. Ja, dus ze leren dan ook nog, ze krijgen dan nog iets mee. Dus niet alleen van oké, Nederlands, maar dan hebben ze ook gezien hoe ons hotel eruit ziet van binnen. En wat ook heel leuk is, dat er nu ook rekening wordt gehouden met de oudjes. Ja, dus de hotelkamers zijn ook daarop aangepast. En dat vond ik heel fijn om te zien. En wat ik zo heb begrepen, wordt er gebruik gemaakt door het ziekenhuis. Maakt veel gebruik hiervan. Het gaat steeds beter. Ik zie dat de kinderen niet meer bang zijn om het Nederlands te praten. En het is toch wel altijd mooi om te zien van hoe ze proberen. Mijn naam is Brianta, kan ik jou interviewen? Ja, Wat is je naam? mijn naam is Joëmil Santiago. Op welke school zit je? Ik zit op school Amplia Papa Cornis. Waarom kom je op die summer school? Om beter Nederlands te leren. Wat heb je al geleerd op summer school? Muiswerken is excursie, lidwoorden, werkwoorden, etc. Wat ga je meer leren op summer school? Mijn excursie. Bedankt voor deze interview. Graag gedaan. En nogmaals ouders, als jullie nog je kind willen sturen voor Papiamento, die start 26 juli. En de kinderen die van groep 8 naar de SGB gaan, hebben we zo'n refreshment summer school. En die start op 9 augustus. Ja, en we bestaan al 5 jaar en we doen het met heel veel plezier.